Hallo Apouletters en welkom bij Apoulet. Ik ben Alex en vandaag ga ik jullie laten zien hoe je vuur maakt met een flint en steel stick. Ja, tips en tricks. Ik ga geen groot vuur maken en zo, want ik zit hier in mijn achtertuin en dan kan ik dus niet te groot vuur maken, anders worden mijn ouders boos. Maar ik kan je wel laten zien hoe je het kan doen. Dus laten we maar meteen gaan beginnen. Ten eerste hebben we zeg maar vier soorten hout nodig als je een echt groot vuur wil maken. Aanmaakhout. Daar heb ik hier kleine stokjes voor gepakt. En wol, omdat alles hier een beetje nat is. Tweede soort hout zijn grotere takjes. Derde soort hout zijn nog iets grotere takken. En vierde soort hout, als je deze tak erop hebt, heb je een aardig vuur. En dan ga je gewoon takken zo groot als een speerboot of zo. Zoiets ga je dan doen. Per grootte, zo ongeveer twee vingers dik. En dan steeds groter opbouwen. Maar je moet dus wel een vuur beginnen. En dat begin je met iets kleins. Ik gebruik mijn flint en steel stick. Kan je op internet kopen voor, ik weet niet meer hoeveel ik deze heb gekocht. Ik geloof €10,95. Ja, je kan hem aanmaken met dit of met een mes. Ik vind het mes handiger, dat zal ik jullie ook nu laten zien. Ik ga jullie nu laten zien hoe je het vuur dan aanmaakt. Zo. Even kijken, zo is het goed in beeld. Ja, ik doe het dus met een mes om even te laten zien. Nu gebruik ik de stick. Er komt niet echt veel vonk vanaf. Dus ik ga doen met het mes. Als je ziet, er komt veel meer vonk vanaf. Dus ik ga nu het kleine hout pakken. Dat ga ik opleggen. En als het brandt, pak ik gelijk. Ik ga het grote stok niet opleggen. Dat is alleen maar om te laten zien hoe het moet. Ik ga nu dus daarna gelijk iets groter hout op. En dan maak ik het weer. Het zorg ook altijd dat je iets van water of zo bij hebt waarmee je het kan uitmaken. Zo'n klein vuurtje, dat maakt natuurlijk niet uit, maar als je groter vuur kan maken, zorg dat je het altijd uit kan maken en niet in het bos en zo doen. Dus. En dan branden we dan. Zo zie je hoe snel het maar gaat. Ik heb het aangekregen bij Boudewijn thuis. Met een beetje stro heb ik het aangekregen. Het was ook heel droog en zo. Maar zo zie je maar hoe makkelijk je eigenlijk een vuur kan maken. En het is ook vrij warm. Het heeft vrij veel hitte nog. Het is echt als warm. En zo zie je dus dat je heel makkelijk een vuur kan maken. Ik heb in dit geval dus wol gebruikt. Kijk, wat je hier ziet. Het gaat roken. Oh, het rookt echt een beetje. Maar witte rook, echt witte rook. Dat betekent dus dat het vuur niet genoeg zuurstof krijgt. Wat het beste is om te blazen. Dus hier ziet, de meeste mensen denken, voorzichtig zijn met blazen. Een kaarsje, dat is maar zo'n klein lontje. Kijk. Zo zie je als ik blaas, dat het drie keer zo hard gaat branden. Ik blaas het onder. Maar dan zie je dus dat het veel harder gaat branden als het blaast. Dus lucht is goed. Ook met een beginvuur, niet te hard blazen, dat je eruit blaast, maar... Ja, ik blaas dus niet zo hard. Dat is maar een beetje. En hier is het alweer opgekookt. Maar als ik hier dus grotere takjes op had gelegd, was het dus gewoon zo vuur. Ik heb dus bij Boudewijn thuis, heb ik dus ook echt zo'n vuur gekregen. Maar het is alleen maar één keer met zo'n ding te doen. En dan kreeg je dan bijvoorbeeld dit zwarte rook. Ik weet niet of jullie het zagen op de camera. Wat met zwarte rook. Zwarte rook betekent dat het te weinig brandstof heeft. Dus als je ziet, al het wol is op en de takjes, dit is het enige nog. Een beetje wol met een takje. Zwarte rook betekent dat het niet genoeg brandstof heeft om op te branden. Een onvolledige verbranding. Dus dit was het weer voor vandaag. Als jullie meer dingen willen weten, ik laat de volgende keer zien hoe jullie palen aan elkaar kunnen maken met touw en zo. Dat jullie zelf ook aan de slag kunnen gaan met het. En dan zie ik jullie dan. Doei doei!